Zo, alweer een Matzee-dag. Ja, die Matzee die bepaalt nog heel het waar. Het koele waar, de buien, de buikers. Maar het zal al hier oors worden. Ik van de wettersporters liep het een prima weekend worden. En ik voor u, want we kennen wat van. Temperaturen hegen, droeg waar, de zinnen erbij. Joen en vannacht. Wel, joen, eerst nog droeg, letter van joen en vannacht betieden ruim en soms ruimt het stevig. Temperaturen, al boven 12 graden en de wind uit het westen tot noordwesten mooi, matig rond vrij krachtig, maar boven de marn in het kust- en watergebied krachtig, betieden misschien zelfs zut, dus heb ik een waskolgingsteen van windstierten. Dan op naar morgen. Eerst misschien nog een buiken, maar verder is het toch aardig droeg en de zinnen er ik aardig bij, vooral in de midden. En dan kennen we erop uit. Temperaturen, 16 graden, is nog een koel waartype, maar de wind komt dan uit het noorden en het noordwesten mooi. Die wind is matig en vrij krachtig. Sneun wordt een prima dag. Zat nodig het droeg, zinnen, flink wat zinnen, letter wat meer bewolking en de temperatuur 18 en 20 graden. Tjoch, dat lijkt het erop. Dan wordt het noffelijk. En de wind uit het westen en het zuidwesten mooi, matig en vrij krachtig. Manje, een droeg waartype, de zinnen erbij, temperaturen 18 of 19 graden. Dat is nog wat onderlegen kant, maar al prima als dat vergelijkt is bij de aanroende dagen. Dan komt Tiesje, maar is aan 20 graden, een simmertemperatuur, een warme dag, letter wat ruim, eerste zinnen. En dan wijze betekent ruim, letter bij zinnen en een temperatuur om bij de 19 graden heen. Nu wijze hegere temperaturen, nu wijze meer zinnen, we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.